is van... Dat is een de lokaal. A is van... Oh! Van A28 was jouw favoriete stack. Dat... Ja, daar zat ik. Daar zaten we met 3 collega's in een domein. Vroeger wij gaven geen les meer aan een klas. Ja. Klassen die kwamen naar ons toe en wij begeleiden de studenten. Die hadden een methode en dan werden ze begeleid. Maar dat mag niet meer. Want wij zaten met 3 of 4 docenten en iedereen kon bij ons binnenkomen. En wij zeggen van, wij hadden een jaarprogramma van Nederlands, van rekenen en van burgerschap. En wij zeiden, dat moet je af hebben. Als je dat af hebt, dan krijg je een punt, toetsen. En als je klaar bent, wegwezen. Oké. Maar dat mag niet meer. En de A is ook nog van Annemarie die nu volgens de methode Paul Jansen les geeft. Ja. Wat is die methode dan? Zweep erover? Nee, helemaal niet. Gewoon laten, de studenten vrij laten. Oké. Ze een programma geven en als ze iets doen, doen ze iets. Als ze niets doen, doen ze ook niets. Zij moeten het diploma halen, ik niet. Ik heb zat diploma's. En dat is een andere insteek. Wanneer wordt trouwens bekendgemaakt wie de topdocent is? Dat is iemand anders geworden. De fouten. Nee, dat is iemand die nog 30 jaar moet werken, dus ja. Trouwens, voordat ik verder ga in het... de armen. Die moet nog 30 jaar... jouw zoon, je zei net... wat zei je net ook alweer eens? Knuffel? Knuffelbeer? Knuffel? Knuppel. Oh, knuppel! Knuppel, die knuppel. Nou, lekker is dat. Is als het je... ook? Ja, is het een lekkere knuppel? Oké. Ja, die dochter nog erger. Die worden ouder en dan krijgen ze wat meer praatjes, hè. Oh ja? Ja. Dochters... Nou, gelukkig zijn ze de deur uit. Ze zijn speciaal vandaag hier naartoe gekomen om afscheid te nemen van mij als werkende man. Morele steun. Ja. De C is van Caressa, de liefste schoondochter ooit. Ja. Want we weten allemaal dat je haar zou redden voor Sjors. Ja. Wie is Sjors? Mijn zoon. Maar waarom moest je haar redden voor Sjors? Omdat zij een toffe meid is. Ik heb hier een rangschikking. Stel je voor dat er 4 mensen voor de afgrond staan en ze springen allemaal. Wie zou je redden? Als eerste. Nee, als eerste mijn dochter, want die heeft nog geen partner. Dus mannen, als jullie iemand zoeken tussen de 35 en tussen de 40 jaar, met een Outlander, met een baan, een goede opleiding en een eigen huis. In de buurt van Utrecht, Amsterdam, Almere. Hoe heet ze? Nina. Nina. Ja, nee, dat is de cherry on the cake, hè? Een topwijf. Nina. Die zou ik dus redden. Oké, Nina zou je redden, maar dan blijven er nog 3 over aan de rand van de afgrond. Caressa zou ik dan redden daarna. Ja, dat is de vriendin van de knuppel. De man. De vrouw. De vrouw. Ja, die zijn vorig jaar getrouwd. Hoe heet Sjors heet de knuppel? Ja. Knuppel Sjors, ja? En dan zou ik Jos redden. Uiteraard. En dan... Blijft toch je kind, hè? Ja. Zou maar vlotter zeggen. En dan mijn vrouw. En dan je vrouw. Ja. Is dat ook de volgorde? Ja. Nou, je zal er maar 43 jaar mee. Ja. Waarom? Oh, maar ik krijg er wel lang gewend. Zij is al 44 jaar in leven bij mij, dus ja. In leven, je houdt haar in leven. Oh, fantastisch. Wat een grappige kerel is dat. Ja, nou soms Nee, heel grappig. worden die grapjes ook wel een beetje... Ja, dat hij over de rand van de afgrond gaat. Ja. Ja, maar luister, je hebt grenzen. En dat is heel makkelijk om een grens te bereiken, maar eroverheen en dan de grens verleggen is nog leuker. Schuiven met die grenzen. Schuiven met grenzen. Ja, in plaats van de grens overschrijden. Nee, grenzen overschrijden is ook wel leuk. Je moet in je leven veranderingen toestaan en sommige mensen houden het veilig. En als je het niet veilig houdt, dat is veel leuker. Dan krijg je klappen, dan krijg je down, van alles. Maak je dan mee. Ja, maar je moet je wel realiseren dat als zelfbenoemde topper je ook heel diep kan vallen, hè? Ja, klopt. Maar ik ben ook een paar keer heel diep gevallen. Maar ja, dan kan je weer omhoog krabbelen. Eruit krabbelen. Je hebt die rollende R van jou, die intrigeert mij. Want dan denk ik bij mezelf, dat is niet Amsterdam, Amstelveen. Jawel. Maar ja? Ja. Hebben ze dat daar? Ja. Haarlem, die kanten, allemaal een rollende R. Vroeger moest ik naar de... Hoe heet zo iemand? Logopedie? Ja, logopedist. Om dat eruit te krijgen? Ja, dat is niet gelukt. Heel goed. Maar daar ben ik ook trots Je op. moet jezelf Als ik daar kom, als ik in Amsterdam en de omgeving kom, dan ben ik heel erg blij dat ze zeggen, ik hoor die zachte G van jou. Dan denk je, yes. En de rollende R. En de rollende R. Jij was in team met Frans Bauer. Ja.
Staat hier in de... Ja, dat is gelul. Oh, dat is gelul. Ja. We hadden een feestje en een collega van mij ja, we hadden wat op. Gildenfeestje. Tuurlijk. Dat was gratis drinken, dus ja. En toen toen kwam Frans Bouwen opbouwen en ja, ik kende hem nog niet. Dat was 20 jaar geleden. Dus toen dacht ik van ja, dat Gordon was. Gordon. Ja. En op een gegeven moment dan zegt hij van ja, je moet naast hem gaan staan en wordt gedronken. Ik op het podium op. En toen bleek dat ik te dicht bij hem had gestaan. En toen kwam iedereen van Gilde op het podium. En toen kreeg ik een officiële waarschuwing, want mijn directeur vond dat ik niet 24/7 docent was geweest. En ik had in zijn oor, zeggen ze, gelebberd, maar dat is niet waar. Ik had alleen in zijn oor gesproken, maar ja. Dus je kunt het nog navertellen, je hebt er in het oor van Frans Bauer gesproken. Ja. En niet gelebberd. Zoals die Downies allemaal doen. Ja. Nu jij weer. Nee, ik ben flabbergasted. Even kijken hoor. Ja, nee. Rijstwafel. Oh, wacht eens even. De Q is van quote. Als vermogend LC-docent hoor jij hier eigenlijk in te staan. De quote 500 bedoelen ze, dan denk ik. Zeker na die toeslag van mei. €25.000. Ja, een beetje overtrokken. Oh. Maar in mei kreeg ik vakantiegeld. Ja. Ik kreeg mijn salaris. Ja. En ik kreeg 40-jarig jubileum. Oké. Dus totaal is dat ongeveer de helft. Een gouden handdruk. Ja. Oprop? Nee, geen oprop. Dat heb ik 40 die jaar heb je voor ook. gewerkt. Als je 40 jaar in het onderwijs hebt, krijg je automatisch een bruto maandsalaris netto. Dus ik heb het net volgehouden. Ja, dat ga ik niet meer redden. De O van officiële waarschuwing, wat anders. Zelfs je stagiair kreeg er één. Jouw poging voor een derde is helaas mislukt, of ga je het nog proberen? Morgen zou ik die dan officieel moeten krijgen. Maar een officiële waarschuwing? Ja, Frans Bauer? Frans Bauer. En een ander omdat ik tijdens een presentatie dingen had gezegd die ik niet had mogen zeggen. Waar de directeur bij was en waar externen bij zaten. Ik zei namelijk, als de leerlingen doen wat ik wil, en ze doen dat naar behoren, dan kunnen ze een diploma krijgen. Dat is gewoon waar, vind ik. Maar ja, dat mag ik niet zeggen. Ze moeten eerst, we hadden hele schema's gemaakt en weet ik veel wat. Dus. Oké, helder. De M is van missen, wat moeten we zonder jou? En van de hippe M, dat is een merk wat we even niet nog een keer gaan noemen, want dat mogen we niet. Maar zouden we niet meer gaan noemen, zeg ik. Oh, ja. Maar dit zijn ze zeker? Ja, dit zijn ze. Dat zijn er, ik heb daar, zit sigaretten onder. Dat zijn die gouden schoenen. Ik heb er nog 6 paar boven staan. Met bloemetjes, met... En hoe lang heb je die fetish al? 3 jaar of 4 jaar. 3 jaar of 4 jaar? Ik heb, toen ik 20 kilo was afgevallen, 3 jaar geleden, toen mocht ik 1 paar schoenen uitzoeken van mijn vrouw. En toen heb ik er 2 paar uitgezocht. En toen daar heb je ook riemen bij, speciale riemen. En afgelopen jaar heb ik mijn bonus gekregen en toen dacht ik van ja, ik koop dan nog 3 paar bij. Ik heb ook wel een voorliefde voor de wat apartere schoenen. Die heb ik eigenlijk al heel lang. Ja, ik ook, maar ik mag ze ik nog kreeg kopen. op een gegeven moment allemaal mensen die begonnen dan, dat ben je Hugo de Jonge aandoen. Zeiden ze dat tegen jou ook? Ja, maar dan zei ik, nee, Hugo de Jonge is mij aan het doen. Ja. Ik was ze eerder. Ja, die is Hugo de Jonge, hè? Ja, dat zou ik ook niet meer weten. De U is van uitbouw. Die wil je thuis nog speciaal laten maken voor je nieuwe tv-stoel. Ja. Waar is de tv-stoel? Die is er nog niet. Die is er nog niet. Maar is die zo, Nina? Is die zo van de tv? Dit is zijn plek. Ja? Ja. Waar een beetje je kunt gewoon zien waar die kijk, hier is de hand en hier is dan de elleboog, zo ongeveer. Of de onderarm. Ja. Ja, klopt. Nou, niemand kan zeggen dat jij je sporen in dit huishouden niet hebt nagelaten. Nee, want een van mijn hobby's is, zeg ik ook al op mijn werk, is banken. Even bijbanken. Ja. Nee, de hele dag banken. De hele dag ik kan banken. de hele dag banken, echt. Daar heb ik geen moeite mee. En waar kijk je dan naar?
golf, dat is ook een grote hobby voor mij. Alles wat met sport te maken heeft. Voetballen, Champions League, tennis, Wimbledon, Tour de France, Olympische Spelen. Dus ja, ik heb niks anders. Dus als ze aan jou vragen van doe je aan sport, dan zeg je van ja, Nee. studiosport. Nee, ik doe echt aan sport. Ik golf. Oké. Ja, wat is je handicap? 14,9. Oké. Weet je daar iets van? Nee. Nee. Maar dat, als je hem bij de hand vraag aan een golfer wil stellen, dan is dan wat is je handicap? Ik heb geen idee wat het betekent. Hey, maar wel enorm leuk dat ze jou dat ABC hebben. Het is wel volgens mij, het is goed op de persoon toegespitst. Hè? Dat komt door die collega's van mij. Ik had 4 jaar geleden werken met 50, 60-plussers en dat is niet leuk. Toen zijn er 3 weggegaan. Gelukkig. In de afgrond? Die In heb de jij niet afgrond? gered? Nee, absoluut niet. En toen zijn er 3 jonge meiden, zoals haar, binnengekomen. En alles wat ik in een uur doe, dat doen ze in 2 seconden. Alles wat ik in een week doe, doen ze in een half uurtje. Dus ja, voor mij, ik heb gewoon tijd over gehad. Ze zeiden, oh Paul, kom maar even hier, dan doe ik dat wel.